Zo, ik heb eindelijk weer eens tijd om met fiets bezig te zijn. En dat is wel nodig ook, want zoals jullie misschien nog weten is het tandwiel wederom afgebroken. Ik heb toen een nieuwe gelast, die hangt hier. En dit tandwiel, dat moet ik nog even spuiten. En wat ook moet gebeuren is deze versnellingsnaaf. Die klinkt niet al te best. Dat wordt tijd voor een oliebadje. En de ketting, die was ook helemaal op. Dus we gaan er een andere ketting op zetten. En het achterbandje zit vrij weinig profiel op. Dat gaat altijd ontzettend hard. Dus ik hoop dat dit bandje, het is, wat is het ook alweer? Een Schwalbe Marathon e-bike ready, wat het ook betekenen mag. Er staat op 50 kilometer. Nou, ik hoop dat ik er wat verder mee kan fietsen. Of zouden ze de snelheid bedoelen? Nou, dit achternaafje heeft al heel wat op zijn donder gehad. En het gaat ook allemaal heel schokkerig en zwaar. En hier is weinig soepels meer aan. Dus ik hoop dat we met een goede servicebeurt nog een beetje soepel kunnen krijgen. Hier zit dus een heel klein tandwiel op, 14. Zoals je ziet, hij raakt net niet het schakelmechanisme. Dat kan precies. En dus dit is dan 14 en voor 52. Ik ben wel benieuwd wat we daarvan gaan merken. Nou, eerst maar eens helemaal demonteren en schoonmaken. En nieuwe olie. Oh, ik zie nu ook dat de binnenkant anti-lek gedeelte er al doorkomt. Green Guard of zo heet dat. Nou, de versnellingsnaaf die staat lekker te trekken in de versnellingsbakolie. De losse onderdeeltjes die zijn schoongemaakt. En dan gaan we ze straks, als alles is uitgelekt, gaat de versnellingsnaaf weer in elkaar. Daar waar nodig zetten we ze in de internal hub grease van Shimano. Hopelijk gaat het schakelen dan weer iets geruislozer. Ik wou jullie nog even één ding laten zien. Ik zal even het tandwiel pakken, een momentje. Er zitten op die nokjes, er zit een braam. En er zit ook wat speling inmiddels op dit tandwiel en de achternaaf. Dus hij kan een heel klein beetje zo wiebelen.
En nou snap ik het ook wel, als ik vol gas geef ineens vanuit stilstand, dat dit tandwiel een flinke optater krijgt. Maar je ziet het daar ook. Daar zit echt een... Ja, het metaal, dat is gewoon vervormd. Daarbij die nokjes. En dat is wel belangrijk dat dat niet erger wordt. Ik zal even een nieuw tandwieltje 14 laten zien. Daar heb je helemaal geen braampjes. Dat zijn mooie gladde bolletjes. En ik bedoel dus die uitstulpingjes. Dat zijn er 3 per tandwiel. Dus dit kan niet langer. Hoewel de tanden op zich nog goed zijn, gaat dit tandwiel er wel af vanwege deze bramen. Dat zorgt voor te veel speling. Dus we gaan een nieuw 14-tands tandwiel erop plaatsen. Ja, nou zit het onderste deel er nog in. Hoe krijg ik dat er nou uit? Dat had ik de vorige keer toch slimmer gedaan. Zo. Kan die gaan uitlekken. En dan morgen, als die is uitgelekt, dan gaan we hem weer plaatsen. Het wiel zit weer in elkaar. Alles netjes schoongemaakt. Versnellingen weer op. Dus die draait weer soepel. Nou wilde ik het wiel erin gaan zetten. Ik moet natuurlijk nog even een nieuw bandje op. Maar er viel me ineens op dat het spatbord halverwege is ingescheurd. Ja, dat gaat natuurlijk een keer helemaal doormidden. Maar ik heb nog een ander spatbord van een Giant Revive waarbij het frame doormidden gebroken was. Nou wilde ik die eraf halen, deze oude. En ja hoor, het boutje waar die mee vast zit. Ja, dat zit zo vast. Kijk, dit is aluminium en het is een RVS schroefkopje. En met de jaren gaat het corroderen, gaat vreselijk vastzitten. En ja, bij het losmaken brak die gewoon af. Dus ik ga kijken of ik hem uit kan boren. Nou, we gaan het eens proberen. Ik hoop dat de fiets stabiel ligt. De kolomboor is gecentreerd boven het boutje. Nieuw boordje erin. En daar gaat hij. Nou, dit is het geworden. Mooi door het centrum van het boutje. Nu kijken of we het boutje eruit kunnen krijgen. Ja, zoals dat soms gaat.
even wat tegenslag. Ik had dus een mooi gaatje door het afgebroken boutje geboord. En daar wou ik een 4 mm draad in tappen. Breek de tap af in het gaatje. Dus ja, niet voorzichtig genoeg gedaan. Bij tappen moet je altijd even heen en weer. En ja, ik ging te laat terug en toen brak de tap af. Dan zat hij veel te vast. Ja, en dit eruit boren, ik heb het wel geprobeerd, maar dat lukt niet. Dus ik ga denk maar een nieuw gat ernaast boren. Het is niet anders. Ik ben dus van plan om een nieuw gat te boren. En ik dacht, dan doe ik er gewoon een boutje erheen en een moertje aan de achterkant. Maar dat kan helemaal niet. Want er zit helemaal geen ruimte om een moertje achter te plaatsen. En dat komt door de rollerbrake. Dus ja, ik zal toch echt een gat moeten boren en draad moeten tappen. Nou heb ik nog één draadtap. En dat is een M6. En bij een M6, daar moet je een gat van precies 5 mm boren. En dan kun je draad M6 tappen. Dus dan ga ik daarvoor. Dus we gaan een 5 mm gat boren. Nou, het draad is getapt en de bout zit erin. Alleen moet de bout nu even op de goede lengte afgezaagd worden. Dus ik heb even de draad van het spatbord ertussen gedaan. Misschien dat ik er nog een ringetje bij doe. Maar als ik hem nu vlak afzaag, dan is het in ieder geval niet te lang. Het tandwiel zit erop. En nu de ketting nog door de behuizing krijgen, dat is altijd even een gedoetje. Maar wat ik meestal doe, ik heb een stuk draad. Gewoon een koperdraad van een aardedraad in dit geval. Die steek ik hier doorheen met een haakje eraan. En dan trek je hem er zo doorheen. Ga ik zo de ketting op lengte maken. En dan zijn we bijna zover. Trappers erop. Kunnen we eens kijken hoe het gaat met zo'n 52 tands tandwiel. Even goed rekening houden met alle extra tandwieltjes die er nog bij zitten. Dat bepaalt de uiteindelijke lengte. Hierachter zit een extra tandwieltje. Een soort derailleurwieltje. En hier zit er nog een. En deze heeft een veer. En dat is een soort van kettingspanner. Even deze naar beneden en hem eroverheen halen. Zo. Nu ga ik er eroverheen. Oké. We missen een aantal schakeltjes. Maar dat heb je met dit type fiets. Een standaard ketting, het is gewoon nooit goed. Dus ik koop altijd 2, 3 kettingen. En die maak ik dan op maat. Zo 3 kettingen haal ik. 2 kettingen voor een Giant Revive. Je hebt dus ook extra koppelstukjes nodig. Nou, we kunnen de eerste proefrit gaan maken.
ketting zit erop. Kwam niet helemaal goed uit. Ik had eigenlijk een halve schakel nodig, maar die had ik niet. Dus nu zit het achterwiel best ver achterin. Ik moest ook het slot verzetten, want anders kwam het slot tegen de velg aan. Maar het ziet er allemaal weer fris en schoon uit. Ik zal het even laten horen. Nou, ik vind het een stuk beter klinken. Dat is volgens mij wel oké. Ander spatbordje erop. Nieuw bandje. Tijd voor een proefritje. Zoom. Even de andere versnelling. In de 8. Nieuwe tandwiel. Let's go. Lekker!